Van the month van Januari en de week begint vanaf de week begint vanaf de 24 tot en met 30. In deze week, ik zie een tweeling gaat een liefde offeren. Een tweeling wil een nieuwe start met jullie vismensen. Dus een maag en een tweeling wil some sort of a nieuwe start met jullie vismensen. Nou, deze week is een week wanneer jullie vis komen achter wat een buitenlandse boodschappenvrouw heeft gedaan. Mensen nou recognize dat een buitenlandse boodschappenvrouw heeft iets gedaan dat was niet door de bocht. Deze vrouw heeft een heleboel documentatie en gecreëerd. Dus de week heeft mee te maken met de verrassing, de geheim of een buitenlandse boodschappenvrouw en wat deze buitenlandse boodschappenvrouw met de stier heeft gedaan. Heleboel geheim komt daaruit. Oké, dus een heleboel van jullie vismensen en je kinderen moeten best wel geld krijgen, dus kinderbijslag of alimentatie of zo komt binnen. Mensen gaat even nou achterkomen wat een ramman en zijn vrouw heeft gedaan. De geheim of how een ramman en zijn vrouw hebben heleboel geld ontvangen. En dat een leerkoppel en zijn advocaat, een leerkoppel, creëert some sort of legal issue en geen win voor een leervrouw en zijn kind. Mensen recognize dat een leervrouw en zijn kind was niet eerlijk. Dus jullie vismensen hadden some sort of a problematic situatie met de leervrouw en zijn kind. En mensen recognize dat deze leervrouw en zijn kind have some sort of a rechtszaak opgesteld. En ik zie geen succes, geen win voor deze persoon. Dan jullie vismensen worden succesvol over een boodschappenvrouw vanuit de buitenlanden. Deze boodschappenvrouw is so it says a rector of some sort of a high professional person in some sort of a override instance. Ik kan een ambassade have iets gedaan met een stemboek, data en informatie in het verleden. Alles is nou boven water gekomen. Mensen nou recognize dat een stier, een man, stier en buitenlanden boodschappenvrouw hebben iets gedaan dat was niet door de bocht. Mensen nou recognize wat gebeurt met een maagkind. En nou excuses, een maagjongen wil nou zijn excuses aangeboden aan een stiermaker of stemboekvrouw voor iets wat hij heeft gedaan. Dus een jonge maagmensen wil en excuses aan misschien dit is oma of this is een stemboekvrouw, omdat ze nou recognize dat een boodschappenvrouw heeft gelogen. Problematische situatie, informatie, communicatie met de boodschappenvrouw. Mensen recognize dat een boodschappenvrouw heeft heel veel contractual overeenkomsten voor een leer en een kreeg gemaakt en gebruikt de documentatie van een stemboekvrouw en een visman. Mensen nou krijgen heleboel informatie en data en recognize een oude man in authority recognize hoe oneerlijk een boodschappenvrouw in het buitenland heeft gecreëerd some sort of a problematic situatie voor een stemboekvrouw en haar partner door de mensen data en informatie te access en gebruik door te geven aan een leer en een kreef. Een eind komt voor een leer en een kreef reisdocument, omdat mensen recognize dat een leer en een kreef reisdocument is niet voor ze. Oké, een leer en een kreef, deze buitenlandse vrouw have reisdocument gecreëerd voor een kreef en een leer. Dat was gebaseerd op deze koppel. Oké, dit is een stemboek en jullie vismensen. Dus mensen recognize dat de root van het probleem, dit is echt de root van een probleem, dat een buitenlandse vrouw
have collaboreren en access data en informatie en geef het aan een koppel in Nederlands te komen, een leerkoppel. En niet alleen aan een leerkoppel, maar ook aan een kreef en een leer reisdocument te geven en gebruik en creëer heleboel contractual en een cancelatie van een kreef en een leerreisdocument wordt gecanceld vanwege dat mensen in authority recognize dat een boodschatter en een stier is degene dat gekopie die steenbok en de visman data en geef het aan deze mensen. Dames en heren, is een corruptie en ik heb het aan jullie verteld dat een boodschattervrouw, het is een buitenlandse boodschattervrouw. Ze is niet in Nederland geboren en ze kunnen in some sort of een ambassade in een ander land gewerken. En deze boodschattervrouw heeft een hart tegen een steenbokvrouw. And have gecreëerd een zeer deceptiveness voor jullie visman en een steenbokvrouw. En nou, mensen in authority zitten nou aan excuses aan jullie visman, an apology en excuses aan jullie visman en je partner, dat is een steenbok, vanwege doordat mensen nou recognizen dat deze boodschattervrouw is een buitenlanders. Je ziet de energie van de reizen. Dat betekent dat is een buitenlanders. Nou, dit is een situatie in een ambassade in buitenlanden. Dat een stier en een boodschattervrouw dat werkt in een ambassade. Dus ik kunnen de Antillians. Dat deze mensen doen werk voor Nederlands en recognize dat deze steenbokvrouw heeft dubbel nationaliteit en wat deze door jaloezie deze boodschattervrouw samen met de stiervrouw heeft die vrouw data en informatie gekopieerd. Geef het aan een leerman en een leervrouw. Geef het aan een kreef en een leer. Sommige een reisdocument en mensen in authority nou komen achter dat deze mensen hadden heel veel geld verdiend om de valse benodigheid door de informatie van een stiermaker of steenbok te gebruiken om meerdere mensen verkopen out of spite en de aard dat deze steenbokvrouw heeft en mensen nou recognize the foul play van een buitenlandse steenbokvrouw dat werkt in some sort of override instelling of notary wat deze vrouw en haar man heeft gedaan. Dus daar zie je, de stier is een buitenlander en de boodschatter is een buitenlander en dat have creëerd deze deceptiveness. En het is zoiets als Nederlandse nou zit een probleem en een situatie in zich te bekijken door data en informatie wat is uitgekomen. De mensen, de boodschattervrouw, hebben een steenbokvrouw data en informatie gedubbeld en kopie en had aan meerdere mensen gegeven om in Nederlands te komen om de valse benodigheid. En nou mensen recognize dat deze steenbokpersoon is zoiets als, zij is geboren in een land, maar haar ouders is Amerikanen. En deze boodschattervrouw weet wat deze vrouw heeft. Is zoiets als deze boodschatter had een idee dat ze hebben dubbele nationaliteit en ze is Amerikaan. Maar het probleem is, ze is in één land geboren. Dames en heren, daar zijn rijke mensen dat vond het in heel lang geleden dat de kinderen geboren in een eiland. Het was weet je, een beetje leuk. Maar de ouders van de kind is een American citizen. En wat mensen niet van op de hoogte recognize. Het maakt niet uit waar je bent geboren in de wereld. Maar als je ouders zijn American, je blijft een American citizen. En dit is het ding wat deze boodschattervrouw recognize. Iemand
kreeg aan deze boodschappevrouw gebruikt in het buitenland om te access de data en informatie van deze steenbokvrouw en recognize dat die steenbokvrouw ouders zijn American. En dat is de reden waarom die stier en de buitenlanden hebben de vrouw informatie verkocht door spijt, omdat de kreeg heeft in de vrouw huis ingebroken en recognize dat de vrouw was een American, omdat ze praat met een American accent. Dus je kan niet van, je praat, mensen zijn geboren in verschillende landen, maar de afkomst van zijn vaderland is waar ze is vandaan gekomen, oké? En mensen houden om te access mensen data en informatie, maar daar is heel professional mensen dat de kinderen zijn geboren in ander land vanwege dat ze moeten in de land werken. Of er is allerlei dingen, diplomaat-kinderen en dat soort van ding. En de situatie is dat dit heeft gecreëerd een hele grote dingen, omdat de boodschapperpersoon was van op de hoogte, omdat wat de boodschapperpersoon heeft gedaan, was te bel de vrouw om data en informatie te ontvangen en recognize. Maar ze was niet van op de hoogte dat de vrouw recognized dat ze zit te liggen en bedriegen. Dan de vrouw en haar partner zitten uit te zoeken over some soort van enquête dat ze bellen om te vragen en recognize de vrouw zit te liggen en bedriegen. Wanneer ze hebben de universe van Robbot opgebeld, ze recognize dat die vrouw zit te liggen en bedriegen. En de vrouw werkt in some soort of overheidsinstelling omdat ze kunnen in de achtergrond, want ze blijft de enquête te doen omdat ze recognize dat de vrouw is niet eerlijk en oprecht. En ze hoort in de achtergrond dat mensen zitten bellen van de Belastingdienst en some sort of a call service. Dus het hoeft niet dat ze per se, misschien is ze gewoon werk voor een call service dat die bel mensen over belastingdingen. Dus ik kan echt niet dat de belastingconsulate zal dit doen. Ik ken een callcenter dat werkt voor de Belastingdienst, omdat die vrouw hoorde informatie over Belastingdienst daarachter. Dus deze vrouw is nou gepakt, omdat mensen recognize dat deze vrouw is een buitenlandse boodschappervrouw dat heeft access naar data en informatie en have uit de spijt omdat zij was betaald door een kreef en de kreef was de ex-boss van deze steenbokvrouw. En omdat deze steenbokvrouw was met jullie vismensen was connected en die vrouw door uit de spijt wat deze kreef is een kreef ex-boss is liggen en bedriegen en naar de waarheid niet gesproken dat hij heeft wel in die werknemerhuis ingewezen. En aan de werknemer telefoon was daar en weten en vragen boodschappervrouw en een stuurman om data en informatie van deze vrouw te access. En nou, ze zijn in probleem, omdat ze zijn niet alleen in probleem met Nederlands, maar ze is in een probleem met de Verenigde Staten, omdat ze wordt ontslagen en ze kan echt niet meer reizen naar de Verenigde Staten, vanwege dat ze hebben access en data gebruik van Amerikaners en doordat ze komen in de problemen omdat ze is overgaan de regels en regulation. En dat is de situatie dat mensen is niet van op de hoogte. Dus voor de rest van jullie vismensen, het is een positive timeline. Jullie visvrouw krijgt geld terug van de belasting. Vismensen krijgen geld terug van de belasting, omdat de belasting nou gaat achterkomen dat jullie visman het heleboel geld niet goed terugkrijgen, niet goed uitbetalen vanuit some sort of contractual overeenkomst, vanwege dat deze boodschappervrouw heeft laten zien, zodat jij bent diegene, en dat was de original documentatie is from a steenbok en a kreef. Die zijn de original mensen. En deze steenbok en de stier heeft deze mensen data en informatie verkocht vanwege door de logens en deceptiveness of a kreef, de ex-boss van een steenbokvrouw. Huge succes over boodschappen. En Leo en is advocaat is in een heleboel problemen. En voor Leo en een kreefvrouw. Leo
moeten best wel de belastingdienst en een visman even kan terugbetalen, heleboel geld, zo, vanwege dat mensen in authority en zoals de belastingconsulate en ouder leiderschap nou recognize dat een visman was opgelicht door een leider dat gebruikt zijn informatie om heleboel geld te krijgen samen met de kreef. Have wel jullie vismensen opgelicht heleboel geld. Dus een belastingconsulate en een position person in authority en ouder person kan nou kijken, documentatie, business, informatie en recognize dat jullie vismensen moeten heleboel geld krijgen, maar iemand heeft een dubbelrekening gecreëerd voor deze koppel, een kreef en een leeuw, dat zat onder de naam van u en je partner. Dus jullie vismensen worden beschermd door een oude man in authority door wat is gebeurd bij u en je partner. Dit is een situatie waar is zeer verschrikkelijk, omdat jullie vismensen recognize de oneerlijkheid dat was gecreëerd bij een steenbokvrouw dat ik kan je moeder zijn, of ik kan je vrouw, of ik kan je partner. En je recognize dat deze persoon was echt oneerlijk behandeld. En doordat jullie vismensen worden gewoon gecompenseerd om je leven en je dingen op te geven om deze vrouw te beschermen. En door de bescherming van deze vrouw ben jij en je gegevens was ook geaccessed door een kreefman en een leeuw dat heeft gehackt je systeem en je computer. En nu mensen recognize dat een boodschap, een buitenlandse vrouw en een stierman had helemaal geheim en hebben jullie data en informatie gekopieerd. En nu mensen recognize dat especially visman met steenbok moeder of steenbok, een partner, jullie worden beschermd vanwege doordat die recognize dat het boodschap vrouw, buitenlanders boodschap vrouw en een stierman was degene dat echt je data en informatie en verbruikt om een koppel, een leeuwkoppel in Nederland te brengen. En een leeuw jonge meisje en zijn moeder soms soort van reisdocument te geven. Dus deze mensen en mensen in authority kan nou recognize dat deze mensen had een kopie van, jullie zijn de original eigenaar van de data en information. En dat jullie data en informatie was gekopieerd door een buitenlanders boodschapte vrouw. En geef aan een leerman en zijn vrouw in Nederland te komen aan de valse benodigdheid of in een ander land. En deze mensen zitten jullie informatie te verbruiken om heel veel geld te verdienen. En nu mensen in authority nou recognize de oneerlijkheid wat deze mensen hebben gecreëerd. En gaat een balance even gaan doen zodra jullie vismensen kan heel veel geld even terug krijgen. Dus gefaciliteerd. Jullie visvrouw krijgt some sort of a new contractual agreement. Jullie visvrouw gaat even een contract en werkvergunning en some sort of a rights document voor een kreef en een leeuw cancel. Jullie visvrouw gaat even maatregel hierin vanwege dat jullie visvrouw recognize dat een kreef en een leeuw hebben some sort of a contractual overeenkomst. Dat is de kopie van een steenbok. En jullie vismensen gaat dus recht zetten. Conflicts met een heleboel geld en een contractual overeenkomst. Een maakman moet jullie maakman moet jullie visman heleboel geld even gaan terugbetalen voor de access en de kopie en de gebruiken van je data. Oké, dus gefaciliteerd. Dus het is een goede week voor een heleboel van jullie. Succes over boodschap vrouw, succes over boodschap ambtenaar, succes over een leerkoppel en wat de leerkoppel heeft gedaan. Vismensen verwachten een heleboel geld terugkomen naar jullie. Namaste.